is ze het nog lang niet mu en zit de klok van blauw. Alleen maar leuke lu, wat is dan het geval? Minuut, seconde op, het is 7:12. De wassen ovens klopt ik door en het memke strooit met zand. Wat doe ik nou? Ik zit in een spagaat. Is het nou vroeg of is het toch te laat? Nee, wie hebben geen tijd te vollezen. Want joh, wie kom ik hier op tijd? Gewoon ik ga zo de spaar. Nee, wie hebben geen tijd te vollezen. Want joh, wie ken ik geen tijd? Dus kom er nog nooit te laat. Ik moet nu echt naar huis, zeg ik dan keer op keer. Tot de vol van zijn moes, dat ze nooit meer. Kom ik dan in mijn stroom en nu weer op zijn haar. Mijn beste kamerot kan geen weg op tegenaan. Wat doe ik nou? Ik zit in een spagaat. Is het nog vroeg of is het toch te laat? Nee, wie hebben geen tijd te vollezen. Want joh, wie kom ik hier op tijd? Gewoon ik ga zo de spaar. Nee, wie hebben geen tijd te vollezen. Want joh, wie ken ik geen tijd? Dus kom er nog nooit te laat. Nee, wie hebben geen tijd te vollezen. Want joh, wie kom ik hier op tijd? Gewoon ik ga zo door spaar. Nee, wie hebben geen tijd te vollezen. Want joh, wie ken ik geen tijd? Dus kom er nog nooit te laat. Want joh, wie ken ik geen tijd? Dus kom er